De workerij bij Frenscher is sneu een hielendal aanbaand. Het gaat om een landbouwbedrijf dat je rappels en siepels verbouwt dat bestrijdingsmiddels bij broekt worden. Dat gaat lei opslaan op het terrein en kan met het bluswetter in de sleer te landen. Het zijn verschillende stoffen geweest met allemaal verschillende effecten. Maar het feit dat ze boven die MTR-waarde gevonden zijn, geeft aan dat er effecten zijn. Het drinken is niet goed, je hond erin laten spelen is niet goed. De gemeente wie even benauwd dat ook de sleerten in de Wenwijk vlakbij de pleats versmorgen wienen. Daarom wie het wetter ook daar afzetten. Omdat gisteren nog niet bekend was wat de concentraties in die sloten in die woonwijk waren. En ja, in woonwijken heb je toch meer risico's met spelende kinderen, et cetera, en met honden uitlaten. Dus daarom is dat gisteren preventief afgesloten. En vanochtend is bekend geworden dat de concentraties in de sloten in de woonwijk gewoon heel laag zijn. Daar is al iets gevonden, maar dat is zodanig laag dat het geen gevaar oplevert. Nevens de eigenaar van de pleats had hij hem onder de regels houden. Het is al hier oermacht, zei hij. Nou, wij hebben met Stiera's hebben wij een goedkeurde container en daar zitten alle gewasbeschermingsmiddelen in. En ja, ik heb me verteld door de brandweer dat het meer dan 1000 graden weer. Nou ja, wat is dat in bestand? Dan praat je misschien over morgen van 3 meter dik. Nou ja, in 1000 graden. Ik vind dat die container, hij is nog geel, hij heeft hem heel goed houden. Maar ja, je is maar zoveel water en vuur is zo omgegaan. Dat is, ja, wat is dat in bestand? Dat kan ik net invullen. De gemeente Frenscher bevestigt dat er geen regels treden binnen. Het wetterskip had van een midje de sletten leegpompt.